Nou, het was een themaavond vanuit de wijkraad Ruwaard. En ze hebben ons gevraagd, er speelt een zwerfafvalprobleem, best wel veel zwerfafval in de wijk. Wat kunnen we daar nou aan doen? Nou, we doen als gemeente wel verschillende dingen daaraan. De oplossing die hebben we als gemeente ook niet, maar er zijn wel verschillende dingen die we doen. Die hebben we hier gepresenteerd. En we hebben daarbij met de bezoekers van de avond gekeken wat ze zelf kunnen doen om zwerfafval tegen te gaan. Ik vind het heel belangrijk dat ik in een omgeving woon waarbij alles schoon en netjes is. Ik vind ook een van de grootste ergernissen het afval, zeg maar. Maar ook de onkruid en alles in de wijken. Het moet gewoon opgeruimd zijn. En niet alleen in Os het probleem, of in de Ruwaard, maar gewoon ook in heel Nederland een gigantisch groot probleem. Wij doen als vrijwilligers in de dichtersbuurt in de Ruwaard, doen wij al jarenlang de laatste vrijdag van de maand prikken met 10, 12 mensen. En ja, wij weten wat er allemaal opgehaald wordt. Dus wij zijn heel erg actief wat dat betreft, ja. Dus wij waren erg belangstellend van wat komt hier vanavond uit. Het op een gegeven moment wel een idee van wat er een beetje leeft in de wijk en waardoor het zwerfafval er is. En die hoor je op deze avond ook wel weer terug. Dus het is wel weer een bevestiging eigenlijk van dingen die we al weten. Maar het is altijd wel goed om daar met z'n allen over te spreken en te kijken of er nog nieuwe oplossingen zijn en nieuwe acties die wij nog niet hadden bedacht. En we zijn altijd heel blij met input ook. Bent u tevreden over deze avond? Ja, ik ben tevreden over deze avond, want dan hoor je toch dat er een heleboel mensen bereid zijn om hun wijk schoon te houden. Mensen die hier in ieder geval zitten. En dat vind ik wel leuk om te horen, ja. Er worden geen oplossingen aangedragen, daar ben ik 100% van overtuigd. Maar dat de mensen gewaar worden van dat het zwerfvuil en het afval, dat wel een behoorlijk delicaat punt is geworden. En dat we er allemaal een steentje bij moeten dragen. We hebben natuurlijk, was ook de eerste sessie, een informatieavond. Er is hier ook geopperd om Ruwaard schoon te gaan organiseren. Meneer de wethouder was hier, Kees van Geffen. Ik heb gezegd, ja, waarom niet de Os schoon? Denk erover na. Maar je moet gewoon aanpakken, collectief. Heeft u zelf nog tips aangedragen? Nou, onder andere dus dat wij dus die vrijwilligersgroep hebben. En dan eigenlijk al ver vooruit, daar al heel lang mee bezig waren. En dat wilde ik eigenlijk hier aandragen, dat dat al heel lang werkt. Ja, ik denk dat het ook heel leuk zou zijn wat wij in het verleden gedaan hebben. Toen onze kinderen klein waren, toen gingen wij met het hele gezin, alle gezinnen, gingen het park prikken. En dan hadden we leuk gebakken voor ze en we maakten foto's. En dat was eigenlijk heel gezellig om dat met elkaar te doen. En dat zou ook weer fijn zijn, maar ik denk dat de ouders daar tegenwoordig geen tijd meer voor hebben. Het was een hoge opkomst. Je merkt ook wel dat het onderwerp echt leeft. Mensen gingen goed in discussie met elkaar. We hebben goed na kunnen denken over dingen die we in de wijk kunnen gaan doen. En je ziet ook dat er gewoon concrete acties uitkomen. Dus dat is wel heel mooi.